Als je op je 15e in de jongensprostitutie belandt, achter het Centraal Station in Amsterdam, dan is er in je leven heel wat gebeurd. Zo ook in het leven van Ico Abies. Als ik bedenk dat Ico jarenlang is misbruikt door mannen, dan heb ik eigenlijk geen woorden om te vertellen hoe heftig ik dit vind. Dat jongetje die wil ik alleen maar in mijn armen nemen en troosten. En die wil ik heel graag meenemen en weghalen. Afschuw, echt afschuw, dat dat jongetje daar rondloopt zonder hulp. Maar wat maakt nou dat Ico zo jong de prostitutie is ingegaan? Hij is stelselmatig geslagen. Hij heeft stelselmatig onveiligheid meegemaakt door zijn vader. En dat woord liefde heeft hij nooit gehoord. Maar dat is niet het enige. Zijn oudste broer, die heeft vanaf dat hij 5 is tot zijn 15e, heeft hij bijna dagelijks hem seksueel misbruikt. En dan, als Ico 27 is, is het leven voor hem te zwaar geworden. Ik moet er gewoon echt niet aan denken dat Ico er gewoon niet geweest was. Door al die ellende die hij meegemaakt heeft. Hoe heb jij je kindertijd ervaren? Ik heb geen kindertijd gehad. Mijn kindertijd was een leven vol mishandeling en vol misbruik. Dus geen kindertijd. Toen Ico tot bewustzijn kwam, dat was ongeveer zijn 4e, 5e jaar, toen werd hij al geslagen. Ico's vader heeft namelijk een nogal kwaaie dronk. En daar lijdt Ico op deze ogenschijnlijke vrolijke foto's behoorlijk onder. Het was vaak op de momenten dat ze wisten dat hij thuis kwam, dat ze bijna klappertandend al aan tafel zaten van, oh, hoe komt papa thuis? Want er werd gewoon flink geslagen. Het slaan en mishandelen van Ico, daar had zijn vader eigenlijk helemaal geen reden voor nodig. Al lag zijn vork maar een beetje scheef naast het bord. Dat was voor zijn vader voldoende reden om die jongen, die kleine jongen, hard te slaan. Meerdere keren per week krijgt Ico er in zijn jeugd flink van langs. Maar dat is niet het enige wat Ico meemaakt. Als hij overdag de klappen van zijn vader heeft gehad, begint 's nachts opnieuw de narigheid. En dan begint het misbruiken. Dit kereltje wordt al vanaf zijn 5e jaar door zijn broer regelmatig misbruikt. Afschuwelijk. Dat jongetje die wil ik alleen maar in mijn armen nemen en troosten. En die wil ik heel graag meenemen en weghalen. En wat deed dat met jou? Ik was jaloers op dat vriendje van mij die overleden was. Dus dan praat je over een zeer jonge leeftijd. Dat ik al een doodwens had. Een doodswens? Ja, ja. Als kind gewoon. Ja. Dat klopt. Bij wie kon je terecht? Nergens. Misschien dat ik een poging heb gedaan om het aan iemand te vertellen. En die vertelde het aan mijn vader. Maar er was altijd wel een soort dreiging. Van, joh, als dit buiten de deur komt, dan is het huis te klein. Dus dat, die angst, die heb je ook. Dus dan durf je het ook niet buiten de deur te vertellen. Want anders, ja, je zit niet te wachten om nog meer klappen, weet je wel. Dat er niemand voor Ico is, komt ook door de ingewikkelde relatie die zijn ouders hebben. Nou, ik weet van de verhalen dat zijn moeder ook gewoon mishandeld... Nou ja, gewoon. Ik mag het woord gewoon niet eens gebruiken. Maar zijn moeder werd ook mishandeld door zijn vader. En scheiden of een grote mond opzetten naar je man, dat was toen een heel ander ding dan nu. Als Ico 15 is, gaat het gezin weer terug naar Nederland. Maar Ico, hij is door alles wat hij heeft meegemaakt helemaal verhard. Je hoefde maar op een verkeerde manier naar hem te kijken. Je had al een poeier te pakken, zeg maar. Zo'n jongen was het toen, met foute vrienden. Op agressiviteit gebied was ik een monster. Nare dingen gedaan. Ook naar mensen toe pijn. En dat gebeurde wekelijks. En ook mensen die je niet eens kende. Die ook weer je raar aankeken. Ik kwam er later pas achter dat ik niet de persoon sloeg, maar ik sloeg mijn vader.
Als hij een inbraak heeft gepleegd op een school en de politie achter hem aan zit, vlucht hij uit huis omdat hij bang is voor de reactie van zijn vader. En zo komt hij als 15-jarige jongen samen met een vriend in Amsterdam terecht. Ze slapen op het Centraal Station. Nou ja, daar is het nog erger geworden. En in Amsterdam is het eerste wat hij tegenkomt iemand die wel wat ziet in dat knaapje. Die drogeert Ico, waarna die notabene opnieuw wordt misbruikt. Het klinkt misschien gek, maar Ico besluit vanaf dat moment zijn lichaam te verkopen voor geld. Om de onrust te onderdrukken gebruikt hij veel drugs, alcohol en gaat hij gokken. Alles om maar niet te hoeven voelen. En dat raakt me ook heel erg. Dat je als kind, want hij was toen nog heel jong, een jaar of 14, 15, dat je als kind blijkbaar iets nodig hebt om te kunnen overleven, om het leven iets zachter te maken. En dat gaat zo jaren door. Jaren door van prostitutie, van drugs gebruiken. Het steeds verder wegzakken in verdriet, ellende en pijn. En dan is hij 27. En dan is hij zover dat hij zegt, het is nu echt klaar. Ik stop met leven. Het verdriet is te groot. Ik trek dat niet meer. Ik moet er gewoon echt niet aan denken dat Ico er gewoon niet geweest was. Door al die ellende die hij meegemaakt heeft. Maar hoe liep jij buiten? Met wat voor gevoel? Van, ik maak er een eind aan. Met dat gevoel liep ik buiten. En juist op dat moment gebeurt er iets bijzonders. Ik denk dat je in wanhoop, dat je dan naar God kan hopen. Kijk, ik had best wel een godsbesef in de zin van hij is katholiek. Ik kan niet zeggen dat hij katholiek opgevoed is. Maar in Italië is het natuurlijk hartstikke katholiek land. Op Sardinië is die door de nonnetjes, is die onderwezen op school, is die misdienaar geweest. Dus er heeft iets van een godsbesef in gezeten. Zonder dat daar echt voor de rest een naam of een gevoel, denk ik, bij zat. En dus schreeuwt Ico het uit naar God om in te grijpen als hij wil dat Ico blijft leven. Als er dan nog een God zou zijn, dan moest hij nu ingrijpen. Ja, moest hij ingrijpen. God vond het wel waard dat ik leefde. Dus hij vond het niet. Die vond het niet waard dat ik dood zou gaan. En hoe merkte je dat? Dat ik rust kreeg. Een rust die ik nooit ervaren had. Ik hoorde vogeltjes fluiten en ik rook als het ware de natuur. En ik zag de vrolijkheid in de mensen. En ik zag, het was ineens een soort openbaring of zo. En de behoefte naar... Daar kwam ik niet gelijk achter, maar de behoefte naar verslavende middel was weg. Uiteindelijk ben je ook naar een kerk gegaan. Dat klopt. Ik liep wel eens langs een evangeliegemeente en daar hoorde ik altijd gezang. En toen ben ik een keer naar binnen gestapt. En in de kerk wordt Ico aangesproken door iemand aan wie hij al vrij snel zijn verhaal vertelt. En deze man begeleidt Ico naar hulp. En toen ben ik in therapie gegaan en ik kwam bij een christelijke psychiater. Na vele maanden van heftige therapie ontdekt Ico een belangrijke sleutel om los te komen van zijn pijn en angst van het verleden. Ik heb ervaren dat bij mij de genezing pas plaatsgevonden op het moment dat ik zelf ook kon vergeven. Ik besefte heel duidelijk van als ik God vroeg om vergeving van wat ik gedaan had. Hoe kan ik dan zelf mijn eigen biologische vader en mijn broer dan niet vergeven? Nadat ik mijn vader heb vergeven, heb ik ook niet meer de pijn gevoeld en de mishandeling gezien. En de dingen, je weet dat ze er zijn, maar ik heb ook een nieuwe relatie. Ik ben een nieuwe relatie met hem aangegaan. De laatste maand van zijn leven heb ik een maand lang gewaakt bij zijn bed. En zijn begrafenis hebben we geregeld dan. En heb ik gesproken op zijn begrafenis. En heb ik alleen maar in goede verteld. Dus niet de slechte dingen. Zo is het bij mijn broer ook gegaan. Dan mocht ik de begrafenis regelen en de dingen.
En wat heeft het je gegeven? Rust en vrede. Ja. Rust en vrede. Ik neem Ico mee naar buiten. Wat hij niet weet is dat zijn vrouw daar een bijzondere verrassing voor hem heeft. Zo. Zo. Nou, Ico, dan staan we buiten. Ja. Maar met een reden. Want er is iemand die heel graag iets tegen jou wil zeggen. Heb je enig idee wie? Nee. Ik zou het niet weten. Echt niet? Vind je het spannend? Ja, onverwachte dingen vind ik spannend, ja. Ja, ik zie het. Ik wil hem heel graag een armbandje geven, wat hij gekregen heeft bij zijn geboorte in het ziekenhuis. Ik heb hem laten vermaken. En ik ga hem als grote man een armband aan hem geven. Ik vind Ico de meest fantastische, liefdevolle, empathische man die ik ken. Mijn lieve. Zeg het maar. Ik heb een cadeautje voor je. Oh, dankjewel. Je kreeg het bij je geboorte. En nou is het een grote mensenarmband. Is toch een teken, hè? Van mijn geboorte. Ja. Maar daarom, je bent gewoon zo geliefd mens. Ik denk, dat krijg je vandaag op deze manier terug. Dankjewel.